Hallo allemaal, welkom op mijn YouTube kanaal. Dit wat jullie zien vandaag is tonijn in tomaat maken. Net als sardine in tomaat en eien. Dus in de tonijn gaat tomaat, verse tomaat in, 1 grote ui, 2 knoflook en een Madame Jeannette peper. Ik zou zeggen veel kijkplezier en leerplezier. We starten met uien snijden. Ruim je rotzooi altijd op, zodat je overzicht hebt in de keuken, hè? Dit is mijn ui en knoflook voor tonijn. Nu gaan wij de tomaten doen. En dit zijn de tomaten, mooi gesneden in blokjes. De tonijn gaan we alvast voorbereiden. Heel simpel. Gooi de vocht niet weg. Laat het zo heel mogelijk en zo min mogelijk straks roeren. En dan gaat de olie in, ongeveer 2 deciliter. Olie is al heet genoeg voor de uien en de knoflook. We gaan de uien aanbakken, aanfruiten. Mooie geluid in de keuken. Die gaat er uiteraard in. Ik vind hem zelf mooi gekarameliseerd. En nu pas gaat de tomaat in. Ruikt toch ongelooflijk lekker. Dit gewoon doorgaren totdat de tomaat gesmolten is. En op het laatst de tonijn in. Hoge vuur doorgaren. 1 theelepel groentebouillon. Gaat heel goed hoor. Met liefde en aandacht. Nou, door laten sudderen.
smaak, geweldig. Hij droogt op, de vocht droogt op. Het enige wat je straks over gaat hebben, een lekkere tomatensaus. Vervolgens gaat nu de tonijn in. Niet wild roeren, maar met liefde, zodat de hele stukjes nog kan blijven. Op een zachte vuur even door laten sudderen met een dekseltje erop. Trek die smaak automatisch in die tonijn. Van de uien, knoflook, tomaat, groentebouillon, heerlijk. Tijd voor de laatste roer. Het is toch ongelooflijk dit. Echt heerlijk. Rustig even doorroeren en klaar is hij. Dit is mijn versie van tonijn en tomaat, net als sardine. Ik ga nu mijn bord opmaken. Dit is mijn versie van tonijn en tomaat. Ik zou zeggen bon appetit. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Eet smakelijk. En als je uiteraard de video leuk vindt en mijn kookprogramma, geef een like, subscribe, klik op het bel en laat een berichtje achter.